gezichtsafstand. Deze door. Varen nou de Engelse boot en de kutpunt van de vorm. Nee. Nee, hè? Dat is allemaal niet. Dat zou een puin worden. Ja. We zijn nou in het Engels gebied, dus dan moeten we al de schoenen opmaken. Die wil dat doen. Dat doen ze dan op de autowegen ook, dat ze geluid doen. Ja. Ja. Ja.